Goedenavond, het is zaterdag 30 mei en u kijkt naar een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. In theorie mag de grens met België dan nog dicht zijn. Maar sinds vandaag is familiebezoek weer toegestaan en mag er ook weer gewinkeld worden aan de andere kant van de grens. Een besluit van het Belgische ministerie dat niemand zag aankomen. Het is een beetje dezelfde redenering die van toepassing is als het winkelen wat nu nog in België van toepassing is. Met een vorm van noodzakelijkheid. Het wordt niet aangeraden, maar men kan zich dus over de grens verplaatsen om inkopen te gaan doen. In Nederland is er vooral verbazing. Bij winkeliers, burgemeesters en ook bij de Zeeuwse veiligheidsregio. Want de grens is door dit besluit in de praktijk eigenlijk gewoon weer helemaal open. Ja, iedereen verrast. En mijn Belgische collega's nog wel het meest. Ik heb onmiddellijk mijn collega van Zelstaten gebeld. Die zegt dat kan niet waar zijn. Omdat alleen familiair bezoek werd gezegd. Maar nu is het ook eens voor boodschappen doen. Hij heeft ook onmiddellijk gezegd we halen de grensblokkades weg. Toch hoeven we in Zeeland niet bang te zijn dat het gierend uit de hand gaat lopen. Wij zullen de eisen die we aan Nederlanders stellen ook aan Belgen stellen. En als het nodig is sluiten we het af. Dat hebben we vorige keer ook met een... Dat is alweer bijna 2 maanden geleden met een parkeerterrein in Sluis gedaan. Omdat de toeloop zo groot werd. Dus in België mocht veel minder, mag veel minder. Daarom zullen ze waarschijnlijk op pad gaan, maar wij kunnen het aan. Maanden hebben ze erop moeten wachten. De bungalow-eigenaren van vakantiepark Marina Beach hier in Hoek. Maar vandaag hebben ze te horen gekregen dat ze eindelijk worden uitbetaald. Eind vorig jaar zegt de Ooststappengroep de erfpachtcontracten van de bungalow-eigenaren op. Zij zouden een vergoeding krijgen voor hun bungalow, maar van dat geld hebben de eigenaren nog niets gezien. Via de mail is nu beloofd dat ze het geld binnen 2 weken krijgen. En daar hebben de eigenaren vertrouwen in. Ik heb er alle hoop in. Kijk, de mail die krijgen we namens Ooststappen. En voor het eerst was het heel concrete, duidelijke informatie. Daarnaast is diezelfde mail ook naar de notaris gegaan die alles afhandelt. Dus ik heb er alle hoop op dat het goed komt. Ja. De ongeveer 40 eigenaren krijgen een bedrag tussen de 40.000 en 200.000 euro. Zodra het geld is overgemaakt, kan het zijn dat Brakke direct het park moet verlaten. Ik kom graag op de Braakman, ik zit er nu nog. Ik mag nu nog gebruik maken van de bungalow, maar hoe lang of dat duurt, ja, dat is nog ongewis. Zou u het straks gaan missen als het opeens klaar zou zijn? Dit unieke gebied, de Braakman, het mooiste stukje van Nederland denk ik. Aan het water, heerlijk vertoeven in alle rust en alle natuur, ga ik zeker missen, jawel. Ja. Ondertussen zijn ook nog steeds de onderhandelingen bezig over de verkoop van het vakantiepark. Eind vorig jaar is een akkoord bereikt over de prijs, maar de grondtransactie heeft nog steeds niet plaatsgevonden. Ook worden er volgens Ooststappengroep al enige tijd exclusieve gesprekken gevoerd met een internationaal opererend exploitant. Stichting Jaden heeft in het oude stadhuis in Goes de Frans Narebout-penning ontvangen. Uit handen van burgemeester Margot Mulder kregen ze de penning vanwege hun inzet voor onderzoek naar neuroblastoom kinderkanker. De ziekte waar hun zoontje Jaden aan overleed. Het is natuurlijk bijzonder en mooi dat je als stichting zijnde, als bestuur zijnde de waardering krijgt voor het werk wat je 10 jaar lang hebt gedaan voor Stichting Jaden. De band Raccoon was een van de belangrijkste ambassadeurs van de stichting. En samen organiseerden ze meerdere benefietconcerten. Vase had het liefst, net als toen, op een volle Goese markt gestaan om deze oorkonde in ontvangst te nemen. Raccoon was ambassadeur van de stichting, een hele belangrijke ambassadeur. Die heeft ons enorm een lift gegeven om Stichting Jaden bekend te maken. Het was natuurlijk fantastisch geweest, maar ja, wat niet gaat, dat gaat niet. En het is zo. Hallo lieve volgers, daar ben ik weer. Wat doe je als de dagbesteding wegvalt en je ineens de meeste tijd op je kamer doorbrengt? Lotte van Hezen woont bij gehandicaptenorganisatie Gors in Goes en ontdekte een nieuwe hobby: vloggen. Ik kom mijn dagen wel door, maar andere mensen hebben dat weer niet. Dus het is gewoon, eigenlijk om even lucht te zeggen, roeien met de riemen die je hebt. Want je kan niet naar buiten toe. Elke week maakt ze nu een vlog over de dagelijkse dingen in haar leven. Te zien op YouTube. Als eerste van mijn ouders een hortensia gekregen. Zoals je ziet, mijn viooltjes doen het nog steeds goed. Vandaag hebben ze me geholpen met mijn haar, mijn kleding. Onder andere Sandra heeft me geholpen. Vind je het leuk om te doen?
ja, misschien ooit beroemd worden. Ik weet het niet, ik hoop het wel. Maar zoveel volgers als Enzo die ik volg, zal ik nooit krijgen. Maar ik zit op de 21 abonnees, dus wie weet hopelijk na dit misschien meer abonnees, hoop ik. Vandaag is het een speciale dag, want Omroep Zeeland, zoals jullie achter mij zien, staat mij te filmen. Dus ja, ik ben wel benieuwd hoe ver ik ga komen, zeg maar. Het is een moeilijke tijd, maar mensen, hou vol. We komen met z'n allen uit. Dit was de vlog. Ik hoop dat je het leuk vond. Doe een blauw duimpje omhoog. Abonneer je onder. Duimpje omhoog. Abonneer je onder. Tot volgende week donderdag. En laat weten of je het smaakt. Een zonovergoten dag weer met aanvankelijk een heel rustig windje uit oost tot noordoost. Maar het neemt zoals altijd wat toe in de loop van de dag. Landinwaarts werd het een graad of 24. En de ooievaars vliegen naar rustig bij door en zijn met hun eigen zaken bezig. Vannacht zal de wind er weer bijdraaien naar noordoost tot oost. Minimumtemperaturen erbij van 10 tot 14 graden en helder weer. Morgen krijgen we een heel kleine verandering. Eerst is het zonnig, later komt er uit het oosten wat hoge bewolking, maar het blijft ook dan nog redelijk zonnig. Toch is er een aanvoer van iets minder warme lucht. Maximumtemperatuur daardoor van 20 tot 23, lokaal 24 graden. Op tweede Pinksterdag, maandag, dan wisselen wolkenvelden af met flinke zonnige perioden. En de aanvoer is dan iets warmer. Dat betekent maxima maandagmiddag van 22 tot 26 graden. Na Pinksteren is nog 2 dagen vrij warm. En woensdag valt er misschien een regen- of onweersbui. Na woensdag draait de wind waarschijnlijk naar noord tot noordwest en komt er koelere lucht. Dat betekent wolkenvelden van zee en waarschijnlijk ook een paar buien. En tot zover. Straks ben ik natuurlijk bij u terug met het weekoverzicht. Dus graag tot zo en anders nog een fijne avond.